Ja, welkom terug in de verlenging. Alles wat hier wordt hier besproken wordt natuurlijk in de uitzending niet ter sprake is gekomen. Je hebt het over het evenwicht van de MVV. De balans. Ja, ik heb het over de balans. En soms, kijk, zo'n Tashi, ik ben geen aandeelhouder, maar kijk, zo'n speler die naar voren toe het verschil kan maken, zou ook fijn zijn voor een spits zoals Kostrongs, dat er iemand iets forceert. Kijk, met Smeets heb je iemand die aan de bal verschrikkelijk sterk is. En zonder bal is het op zijn Engels een liability. Smeets is geen verdediger. Je moet bij Smeets een verdediger in de middenvelder eigenlijk opofferen. Soere is dat ook niet per se. En dat zie je ook aan Soere, dat hij een mindere start heeft dan vorig jaar. Dus het is nu aan Verberne, hij zat daar de vorige keer, dus nu aan Verberne om de poppetjes op de juiste plek te zetten. Een goede balans in het elftal. Daar ging het om. Net snapte je het niet, het begint langzaam gek. Heb je het in de gaten? Ja, maar dank voor die uitleg. Nee, maar zo is het. Niet altijd de beste spelers die spelen. Weet je, het is ook een keer een evenwicht. Hè. Dat maak je wel eens een keer mee. Heb je dat gezien bij Arsenal? Die wisselt zelfs van keeper. Kom ik onder druk te staan, komen er hoge ballen, zet ik een andere keeper erin. In de wedstrijd. Ja, als de situatie dan weer verandert, heb je een probleem. Dan in een team eigenlijk. Hè? Als niemand zeker is van zijn plek, dat doe jij niet, toch? Nou, als het nodig is, doe ik het wel. Maar ik vind het wel een hele interessante, die keeperswissel. Want misschien ga je er wel naartoe in de toekomst dat iedereen gewoon... Kijk, het gaat erom niet per se om het vertrouwen geven, maar vooral duidelijkheid geven aan mensen. Dus wanneer dit hun job is dat hun job. En als de trainer ervoor kiest om een keeper op te stellen die uiteindelijk beter met zijn voeten is, omdat hij denkt dat hij daarmee meer kans heeft op winst, ja, waarom zou je het niet doen dan? Ja. Dus ik denk dat we daar wel naartoe gaan met alle specialisten die we hebben. En die 5 wissels. Je hebt 5 wissels. Dus je kunt ook wat. Hè? Ja. Maar als je het dan hebt over bijvoorbeeld Bassie Bum, die hamert ook heel erg op duidelijkheid, eerlijkheid. Iedereen weet waar hij aan toe is. En in zo'n systeem, dan weet je het op een gegeven moment. Maar ik zag bij Roda ook een aantal wissels inkomen. En ik denk dat die ook wel waarde hadden in het elftal van Roda. Jij werd ook gewisseld, hè? Wat? Jij werd ook gewisseld. Ja, klopt. Balen? Op dat moment dan? Ja. Tegen VV, ja, je wou natuurlijk die 90 minuten volmaken. Want je had wel het gevoel dat je nog iets kon creëren. Maar hoe werkt het dan? Olcic was natuurlijk ook niet blij, maar hoe werkt het dan? Wordt dat daarna nog teruggepakt of wordt dat nog uitgelegd? Of? Nee, niet naar mij toe in elk geval. Niet dat ik weet. Oké, maar het is wel zo dat Sibum iedereen de duidelijkheid geeft. Dat vertelt hij ook en dat straalt hij ook wel uit. Dat doet hij ook naar het team toe. Ik bedoel, hij vertelt wel altijd alles duidelijk naar ons toe, dus dat is wel fijn. Ja. Dit deed hij al eigenlijk vanaf het begin. Heb je dat over Willem II gehad? Nee, nog niet. Nee? Nee, we hadden vandaag gisteren wedstrijd besproken van VV. Ja. Dus we hebben nog niet over VV. Gaan we zo meteen even vooruitblikken. Maar eerst daar waar het voor iedereen begonnen is. De amateurs. De amateurs. De amateurs. De amateurs. De amateurs voetballen. Zo, daar komt het weer. Ja, dan kan ik me voorstellen dat het beste werkt als we meteen even de beelden erbij pakken. Dan moet je even nadenken. Meersen heeft lange tijd niets gewonnen, stonden stijf onderaan in de 3e divisie. En toen werd Kevin Hofland gevraagd om trainer te worden. Die heeft daar ja op gezegd. En afgelopen zondag eerste thuiswedstrijd. En dan gebeurt er dit. Ja, die jongens zijn buiten zinnen, want ze hebben 4 keer gescoord. Het is een wedstrijd tegen Gemert. Gemert is echt de middenmotor in de 3e divisie. En Meersen scoort 4 keer, wint uiteindelijk met 4-2 en neemt afstand van de laatste plaats. En zie je hem links in beeld in de blauwe jas. Kevin Hofland, eerste thuiswedstrijd, eerste overwinning. Dat is toch mooi? Schitterend. Huh? Ja, dat is toch leuk? Ja, dat is toch mooi? Ja, ik vind dat mooi. Toch? Ja, top. Nou, gefeliciteerd of niet, Kevin? We moeten ook gaan kijken. Ja, we moeten echt... Ja, jij zou gaan eigenlijk. Ja, Als ze absoluut. een Ik kan je niet vertellen waarom niet, maar ik kon niet. Als ze een Dat vind ik balkon wel hebben. spannend, dit. Ja, Fup. De Muppet Show. Nee, maar we gaan echt kijken. Stel er een Waldorf, dan gaan we kritisch kijken. Nee, maar Meersen is een goede club. Ja, ze hebben nu 2 gespeeld. Heeft hij 2 gespeeld, 4 punten. Maar waarom kon je niet? Daar kan ik niks over zeggen, sorry. Maar VGA. Kevin die was een tijdje geleden ook hier. Dus ook heeft hij die beslissing toegelicht. En hij zegt, ik wil gewoon op het veld staan. En hij had geen club. En er speelde ook niks concreets. Zou je dat kunnen? Ja. Ik vind het ook hartstikke goed dat hij doet. Hij blijft bezig. Hij is gewoon met jongens in de weer. Waarom niet? Ja, nee, precies. Maar dat zou je... En hij laat nu toch ook zien dat hij wel degelijk wat verandert door resultaten te pakken. Ja. Dus ik vind het een goede keuze van hem. Ja, nee, zeker. Maar het is niet heeft niet heel lang stilgezeten, toch? Ik bedoel, het heeft halfjaartje niks. Dus het is ook hij niet is volgens mij vorig jaar rond december weggegaan bij Willem II. Dus ja, we zitten in september is hij weer begonnen. Wel een
poos niks gedaan natuurlijk. Maar dat is wel zo'n type ook. Hè? Ik zei de laatste keer ook een pilsje, een sigaretje, gestampte pot. En Meers heeft hem nodig en hij heeft dat ook nodig. Die man moet ook zijn energie kwijt. Die zal de hele dag thuis zitten als hoofdtrainer. Ja. Daar word je net er gek van. Doet hij goed? Is er een amateurclub waar jij warme gevoelens bij hebt? Ja, pas dat mijn oude club, hè. Ja, precies. Dus, zeg niet nee. Want nee. Pas dat, ja. Dus dat is wel, dat was eerst VKC en is daarna pas dat geworden. Ja. Dat is Heerlen? Nee, Hoensbroek. Hoensbroek, papa. Boven EHC. Oké. Dus, daar ben ik begonnen. Gebrood. Oké. MV Cambuur. Tja. Enne? Vraagteken. Tja, ik weet het niet. Ik vond de supporters weer heel indrukwekkend. 90 minuten gezongen. De overwinning, het punt in ieder geval weggeschonken. Gratis. Wat ik net zei over die 2 centrale verdedigers. Ja, weet je, ik wil niet zeiken, maar ik let daar het meeste op. Je let op de positie waar je zelf gespeeld hebt. En je moet gewoon dichter op je aanvallen staan. Je moet agressiever zijn. En dan liever iemand onder zijn kloten schoppen als dat je weer staat te kijken op een meter afstand. En je omdraait en dan met die armpjes alle twee zo naar elkaar kijken. Ja, liever doen. Act now and apologize later. Als dat je daar weer als 2 standbeelden naar staat te kijken. Dat kun je dan als trainer, wat kun je dan doen? Ja, weet je, mentaal coach hebben die gasten niet nodig. Soms moet je ook een externe aantrekken om dat een beetje los te trekken. En hij is ook een jonge trainer, hij is ook pas bezig. Hij moet het ook zelf doen, hij heeft ook geen oude assistent, een ervaren assistent. Dat kan ook helpen. Het moet in de jongens intrinsiek zitten. Maar je moet dat bedoel ik. Dat denk ik ook. Ja, maar je moet het vooral met 11 doen. En wat je nou ook kunt doen is, ik weet er alles van, als je vroeger gespeeld hebt en je bent een beetje slap, heb je trainingsvormen voor. 4 tegen 4, 1 keer raken, de ander 2 keer raken en een keer de bal. Curve was dan een wereldkampioen. De bal is, weet je niet, doorspelen. Ja, daarna kon ik wel iemand de struik in schoppen. En zo manipuleerde hij de sfeer ook. Een soort verandering in de cultuur ook. Nu gaan we dit. Ik denk wel dat het ook een beetje de charme van voetbal is. Hè? Want ze hebben volgens mij kort geleden nog bij PSV eigenlijk zo'nzelfde situatie gehad. Waarin je nu de twijfel zag van gaan we wel door of gaan we niet door. Hè? Voor die goal maken ze eerst bijna die gelijk maken. Daarna maken ze hem dan. Ja, dan zie je een bepaalde twijfel in die ploeg van gaan we naar voren, gaan we naar achteren. Ja, ik ben wel met je eens dat ze daarna niet goed verdedigen. Het mag niet op dat soort dingen terugkomen iedere keer. 4 corners achter elkaar, 4 verschillende wedstrijden. Nu weer zo'n halve klutsbal. Ja, weet je, iets, kom. En je kunt dat manipuleren als trainer, maar het moet wel intrinsiek in de spelersgroep ook zitten. En anders moet je meer op andere karakters scouten. Ja. Het hoeft niet zo duur te zijn, maar je mag een paar grijze haren en littekens wel in je elftal hebben. Je hebt het met de trainer nog niet gehad over Willem II, maar het is natuurlijk wel een wedstrijd. Als je die wint, dan neem je meteen weer afstand van Willem II. Die staan tweede op 3 punten van Roda. Wat is het van ploeg? Hoe schat jij die ploeg in? Ik heb nog weinig van die ploeg gezien, moet ik eerlijk zeggen. Ik bedoel, ik weet wel dat ze een goede wissel hebben, die Bukila. Ja. Maar ja, ik denk dat wij gewoon vanuit ons eigen spel moeten spelen. En ja, we gaan niet team analyseren en dan zullen we zien. Ja, precies. Hoe denk jij daarover? Ik denk dat Roda nou wel tegenstanders gaat krijgen die meer willen open spel willen spelen tegen Roda. Kijk, Rickers met VVV volledig terecht. In eerste instantie na 2 nederlagen. De ruimte is heel klein, compact. En van daaruit druk, even heel agressief. Daar had Roda het moeilijk mee. Ik denk dat nou meer open wedstrijden komen. En ik denk dat Roda eigenlijk best wel past. En dat ze daar nog genoeg punten gaan halen. En dat ze voorlopig niet bovenaan eerste 3 dan. Daar blijven die echt wel voorlopig hangen. Ja, precies. Kousidis, gaat hij spelen of was het toch Doesburg? Ja, die vind ik leuk. Ja, laten we eens even kijken hoe hij terugkomt. Ja, hij moet morgen nog spelen. Ja. En dan komt hij terug en dan moet hij een beslissing nemen. Ja, precies. Hij komt niet van lekker bruin terug waarschijnlijk. Ja. Nee, hetzelfde geldt voor Timber. Is nog te vroeg. Ja. Jans is geschorst, dus Timber zijn kansen zijn nog wat groter, denk ik. Ja, dat is al waar. Ja. Tot slot, heren. Fortuna gaat naar PSV. De koploper. Daarna Utrecht bijvoorbeeld. Dat is tegenwoordig normaal een ploeg waar je misschien de punten tegen moet pakken. Hoe kijk je naar die wedstrijd tegen PSV? Uit? Die verliezen ze. Dat is ook niet erg. Je moet er wel energie uithalen uit die wedstrijd, zodat je de wedstrijd erop gaat winnen. Ja, dat is wel wat Buijs ook na de laatste wedstrijden zei. Je mag wel verliezen, maar je moet bij de 2-0 niet de kop laten houden. Je moet er iets uithalen. Blijven, ja. Maar ik vond het ook fantastisch hoe hij, Buijs ook leuk. Ook eentje van ons. Vind ik ook. En ook na de wedstrijd weer, mijn schuld. Ik heb dan dat geprobeerd. Ja, het gaat helemaal de verkeerde kant op. Krijg je het niet meer gecorrigeerd. Meer culpa. Nou, daar houden we van. Ook mooi dat hij zei op het moment dat het goed ging, dat hij eigenlijk al refereerde aan
de problemen van de tegenstander, waardoor de overwinningen van hun in een bepaald perspectief moesten worden gezet. Dus dat betekent dat hij wel een bepaalde standaard voor Fortuna Sittard hanteert. Nee, dat is absoluut zo, ja. En als je ze nog in een leren broek wil zien, dan moet je snel naar Sittard, want die zijn vandaag allemaal op Oktoberfesten. Ja, Fortuna. Leuk. Alright, we zijn er doorheen. Vond je het leuk? Ja, dat was wel leuk. Goed zo. Dankjewel heren voor de komst. Jij ook. En we zijn er maandag weer op LNTV met nieuwe gasten. Tot dan. 2 kaarten. Ja. Oh ja.